Goeie. Wat is dit? Maar we hebben bij ons in. Ja, wees. Ja, weet? Goeiedag. Ha. Maar waar hebben we het genoeg in hier? Nou, ik ben van der Galië. Maar ben jij hier de baas? Nee, hè? Mijn zoon. Het is bedrijf van jou West, dat je zo'n Nee, van hè? je hoort? Nee. Hij is wel... nou, maar 20 jaar of zo doen we er heel aan. Dan moest je hier, als je er gewoon in Leensje kwam, hè, en later gehuurd en nog had gekocht. Zo. Zo? En ben je een hiestman? Nou ja, eigenlijk wel. wel, ja. ja, maar dan sloeg je net meer om, hè, altijd. Hè. Nee. Zo, we zijn zelf van huis uit, mijn huid in de boerderij en zo. En dan zei ik, wel Wild West film, moet je kei op helly en zo, hè. Even stiekem uit op Tinder. Zeg ik dat toen. Zonder zadel. Zonder zadel, ja, daar ben ik bij. Hè. En daar bij alle rijverenigingen, daar bij Dokkum. En daar woe ik altijd graag op, maar dat mocht niet. Hè. Wie zei, de hinder werken daar, maar dan ging ik gewoon op werkhinders. Dan ging je op rijverenigingen. Maar dat moet mijn hart niet laten. Nee, dat kon niet. De hinders in daar er ook aan, die hoeven er niet meer aan te jakkeren. Nee. Oh, wat jammer. Ja, dat is wel jammer. Ja. Maar ja. Maar wat mooi dan. Dat het nou zei, dat het nou is. Nou, laten we er heel gek van. Hè. Dat is... nou, en ja, eerst wie je net bij me later. Wie je gewoon in Leensje en het hak bij me werd. Ja, dat Ja, ben wel je nu. bent niet eens bij de zomer. Ja. In het zuiden ook. Maar hinder beleren en zo. En dan plaatsen we een team hè, te dat beleren, maar dat is echt apart werk. Maar hij zei net meer naar een oord daar, hier komen. En dat dacht ik, nou hebben we hier en die, maar ja, ik kon net meer. Ik ben 22 hier, ik kon hier net meer beslist te werden, maar ik doe het. Ik wil net achter de geranium zetten. Nee? Nee.